ZVL. Omroep ZVL. Hoi, ik ben Jet en vandaag film ik samen met Dylan zijn favoriete hobby, scouting. Veel kijkplezier. Slingen aan lianen, forceren de rivier, spullen door de jungles en vliegen mensen hier. Ja, 3! Waarom ben je bij de scouting gegaan? Ik heb zelf vroeger als kind bij scouting gezeten. En mijn kinderen zitten nu op scouting. Dus het leek me wel een leuk idee om zelf ook als leiding weer op scouting aanwezig te zijn. Wat zou je zeggen tegen kinderen die niet bij Scouting Oostburg zitten? Nou, ik zou zeggen, kom bij scouting. Het is echt gezellig en ja, ik zal naar scouting komen. En wat moet je doen als begeleiding? De kinderen scoutingtechnieken aanleren, ook leren samenwerken, leuke opkomsten bedenken en zorgen dat ze een leuke, gezellige zaterdagmiddag hebben. Waarom ben jij bij de scouting gegaan? Ik vind het heel leuk om heel veel speciale dingen te doen, gelijk een kampvuur te maken, te zagen, andere speciale dingen te doen. Wat zou jij zeggen tegen kinderen die niet bij Scouting Oostburg zitten? Dat scouting heel leuk is en dat ze zeker naartoe moeten gaan. Dus we gaan nu beginnen met de eerste bever en de Mowgli-welpen staan als het goed is al klaar om de bever straks te ontvangen. Waren dit alle overvliegers, dan wil ik jullie hartstikke bedanken. Heb je nou ook zin of interesse om naar Scouting Oostburg te komen? Kom dan zeker eens kijken. Superleuk. Doei!